Kern Gezond TV is mede mogelijk gemaakt door Volta Limburg en Spooty.nl. Hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van Kern Gezond TV. En in het kader van gezond bewegen gaan jullie dadelijk de warming-up doen met Ricardo. En wat ik ga doen, daar is geen touw aan vast te knopen. Ik ga het toch proberen, ik ga hier omhoog klimmen. Welkom, mijn naam is Ricardo en elke aflevering van Kerngezond TV ga ik samen met jullie een actieve warming-up doen waarmee we de dag actief zullen starten. Elke drie afleveringen is het één losse oefening en de vierde combineren we die allemaal samen. Welkom bij een nieuwe aflevering en een nieuwe warming-up. Vandaag gaan we beginnen met vier keer sidestep, stap, klap, stap, stap. Eén keer draaien, klap en we draaien terug. Oké, vier keer sidestep. Twee keer draaien. 3, 2, 1, daar gaan we. 4, 3, 2, draaien. Draai en klap. Draai en klap. 4, 3, draaien. Draai en klap. Draai en klap. Nog een keer. 4, 3, 2, 1. Draai en klap. Draai. Laatste keer. 4, 3, 2, 1, draaien en klap, draaien en klap. Oké, supergoed gedaan. Bedankt voor het meedoen. Fijne dag nog. De kinderen van basisschool De Leerlings in Halen hadden een kerngezonde activiteit in de buitenlucht. Uiteraard mochten ze hun eigen fruitsmoothie trappen op onze smoothiefiets. Maar verder was er ook de suikerquiz en levend stratego. De kinderen van basisschool De Dolgaard in Horst hadden een activiteit in het teken van zwerfafval. Ze hebben de wijk rondom hun school helemaal zwerfafval vrijgemaakt door maar liefst 3500 stuk zwerfafval op te ruimen. Dat is pas gezond gedrag, top gedaan! De kinderen van basisschool De Krullenvaar en basisschool De Dobbelsteen in Zevenum gingen aan de slag met het thema gezonde voeding. Je eigen fruitsmoothie trappen en opdrinken, een suikerquiz en ren je rot stonden op het programma. Voor een peuzelsnack. Pas op, na het zien van deze video loopt u het risico dat de kinderen er weer tegenaan kunnen. Wiki Wacky, Benny, het is tijd voor een peuzelsnackie. Wat? Ja, inderdaad. Nou, ga maar eens even lekker zitten. Van het scherm turen krijg je namelijk vierkante ogen. Ja, en we gaan ze rondmaken. Hoe doen we dat? Met behulp van een klok. Bedenk maar eens dat je hoofd een grote ronde klok is. Met de 12 bovenaan, de 3 op een kwart rechts, de 6 op de helft onderaan en de 9 op een kwart links. We beginnen bij de 12. Dan naar kwart over. Dan gaan we naar half. En dan gaan we naar kwart voor. Knipper maar even twee keer met je ogen. We gaan nu iedere keer 5 minuten met de wijzer vooruit. Snap je hem? Oké, volg maar. We beginnen bij de 12. Dan naar de 1, 5 over. De 2, 10 over. De 3, kwart over. De 4, 10 voor half. De 5, 5 voor half. De 6, half. De 7, 5 over half. De 8, dat is 10 over half. De 9, kwart voor. De 10, 10 voor. De 11, 5 voor. En we zijn weer op de 12. Zo, ik kan er weer tegenaan.
Tijd voor een beuzelsnack. Wow, beuzelsnack, beuzelsnack, beuzelsnack. Tijd voor een beuzelsnack, beuzelsnack, beuzelsnack. Wow. Dit keer is de scholenchallenge op basisschool De Kerneel in Nederweert. En dit zijn de artiesten die namens basisschool De Kerneel de eer hoog moeten houden. In de scholenchallenge proberen drie kinderen, de quizkids, de vragen goed te beantwoorden. Bij een goed antwoord gaat een belletje, het signaal voor de jumper om de bal bij de finisher te bezorgen, die na een slalom probeert de bal in de basket te gooien. We gaan beginnen. Welke kleur hebben olijven? Groene. Direct een goed antwoord van de quizkids, waardoor Tessa de jumper direct mag springen. En haar bal wordt gevangen door Lucas de finisher, die in de rolstoel wordt gemanoeuvreerd door Flo de mussel. Lucas mikt. Kassa! Direct raak. Welke sport beoefent Michael van Gerwen? Darten. De quizkids met weer het snel en goed antwoord. Tessa springt weer richting Lucas. Mooie worp en ook goed gevangen door Lucas. Flo met de souplesse en Lucas voor zijn tweede worp. Weer raak! Ching ching! Als je in Frankrijk escargots bestelt, krijg je dan slakken of kikkers? Slakken! En die quizkids beheersen zelfs de Franse taal. Mais oui! Tessa wacht niet op mijn gezever en is weer vliegensvlug onderweg. Kijk eens naar die krachtexplosie bij Flo. Ongelooflijk! Lucas mag weer en... mis! Op de rand! Wat is een BMX? Auto. Welke kleur heeft Touge? Pas. Hoeveel meter is een wedstrijdbad bij het zwemmen? Twee goede antwoorden zijn er. Pas. Van welke fruitsoort wordt wijn gemaakt? Druiven. Druiven is goed en dus gaat Tessa weer op pad. Elegant, snel en uiterst effectief. Flo heeft de motoren van de rolstoel weer gestart. Girl power. Lucas mag weer en... Oké, de bal stuit er weer uit. Welke sport doet Epke Zonderland? Turnen! De quizkids zijn weer volledig bij de les. Goed zo. Tessa springt weer als een jong veulen. Maar de aangooi is net te moeilijk om te vangen door Luc. Welke fruitsoort wordt het meest gegeten in Nederland? Appel. Zo, die quizkids zijn super. En Tessa vliegt weer uit. Nu is de aangooi perfect en er is nog tijd voor een laatste poging voor Lucas. Kijk die Flo weer duwen. Geweldig. Kom op, Lucas. En... Ja, hoppa! Noem twee soorten noot... En dan is het tijd. In de herhaling zien we de geweldige sprongkracht van Tessa. Gevolgd door een prima aanworp en prima vangbal. De souplesse en de kracht van Flo. En het koelbloedig finishje met één hand van Lucas. En met 3 punten in 115 seconden komt basisschool De Kerneel uit Nederweert op plek 3 in ons voorlopig klassement van de scholenchallenge. Koploper blijft basisschool De Wijsterbeek uit Horst. Ik ben Zakaria, ik kom uit groep 5 en ik woon in Nea en ik zit in basisschool De Kweer en ik ga hem op vertellen. En smoothie fietsen. Een zebra en een olifant gaan naar de zebra, gaan over een zebrapad. En de olifant, nee, de zebra zegt: ben je gek geworden? Dat is mijn broer. En dan zegt de olifant zegt dan: nee, dat is mijn zebrapad. Ik ben weer helemaal fit en gezond. Yes! Het is me gelukt! Wie had dat gedacht? En daarmee zijn we ook aan het einde van deze uitzending. Alleen één vraagje. Helpen jullie me even naar beneden? Want dat durf ik niet. Hallo? Hallo? Hey, hallo? Oh.
Kerngezond TV is powered by Volta Limburg, Spooty.nl, Sikon Logistics, Jong Leren Eten, Ria Joosten Catering en Evenementen en Limburgs Uitje.